for left. Ja, en hier is hij helemaal afgebroken. Ja. Okay boys, it's a really bad one. Big shunt. Car's completely destroyed. Completely destroyed. 5 kilometer voor de finish. Godverdomme! Finish! Oh, you cannot believe how. Finish! Woo! Oh! Maakje gaat ons helpen. Zoals je ziet ligt de hele voorkant eraf. De achterkant ook. Daar ligt de voorkant. En gewoon 5 kilometer voor de finish. Pascal die gaat ons helpen. En die brengt ons gewoon even naar de service. We arrived in the bivak. Well, you saw what was off the car when we flipped it. But they can repair it. They're quite fast and I think it will be okay.